Breda Nu. Je weet het meteen. Foodtruck Festival Lepeltje Lepeltje strijkt dit jaar voor het eerst neer in Breda. In het Chasséepark kunnen de meest uiteenlopende gerechten geproefd worden. Naast foodtrucks is er ook veel muziek en entertainment. Ja, Lepeltje Lepeltje Festival, je bent lekker aan het eten. Wat heb je besteld? Ik heb een hotdog besteld. Ja? Net als mijn collega aan de overkant, ja. Ja. En hij smaakt? Ja, hij is heerlijk. Ja. Ik heb deze mensen ontmoet en we zitten nu lekker samen te eten. Je kent deze mensen allemaal niet? Nee. Totaal onbekend. Nee, ja. Jij zit lekker frietjes te eten, zie ik. Ja. En hoe smaken ze? Lekker. Ja? En vind je het een beetje leuk hier? Ja. Hij gaat nu een rap maken, ben benieuwd. Een vette kip rap. Ja. Oké, dan pak je een rap. Hey. Hij pakt nu een rap, dames en heren. Toch wel leuk dit. Oké, en dan pak je een klein beetje guacamole. Guacamole. En dan doe je een streepje erover in het midden. Zoveel? Ja, dat is goed. Dan doe je in het midden een streepje. You're the prettiest of flowers, girl, me can't complain. When I'm with you, I feel so high, I rise above the rain. And you know the people damage like that bitch cocaine. No, I leave them lonely feeling only pain. Cause your DNA is of the highest strain. Your effect is so potent, it's so insane. You so gummy and sticky like a plastic. Et voilà. Wat ben je aan het doen? Ik ben deeg aan het zetten. Oké. Voor de pizza. Ja, zeker. En hoeveel pizza's maak je op een dag? Als deze. Als deze? Ik denk... of het hele festival, hoeveel pizza's maak je dan? Ik hoop 900. 900? Ja. Dat is wel veel hoor. Nou, dat kan wel. Dat kan wel. En wat is zelf jouw eigen favoriete pizza? Peer. Peer mascarpone. Wat maakt dit festival nou zo bijzonder dan andere foodtruck festivals? Nou, Lepeltje Lepeltje is een cultureel foodfestival. Dus naast dat er zo'n 20 foodtrucks staan, hebben we ook heel veel toffe bands en DJ's. Is er op zaterdag en zondag een markt en een kinderprogramma. En we zetten echt een festival setting neer met heel veel gezelligheid. En u heeft ook uw eigen besteklaar opengetrokken en hier de lepels opgehangen? Ja, precies. Ik hoop wel dat iedereen ze weer netjes schoon terugbrengt. Want het geeft nogal wat rots voor je anders. Ik ben een van de koffiemannen en vrouwen. Die hebben we ook nog. En wat is nou het geheim van de perfecte koffie? Van de perfecte koffie? Nou, dat bestaat eigenlijk uit vier elementen. Je hebt de boon, de branding, de maling en de barista. En die moeten alle vier goed zijn. En sta je ook de hele dag op je blote voeten? Ja. Dat helpt ook voor de goede koffie? Zeker, als het lekker weer is, dan sta je toch in contact met de bodem waar de koffie vandaan komt. Ik vind wel dat je alles prachtig verwoordt. Wat is nou de beste muziek om erbij te eten, zeg maar? Ja, dan zit toch een beetje aan de afro, de funk, misschien een beetje langzame disco. Dat is toch wel de muziek die je wil horen hier, denk ik. U heeft een lekker broodje worst? Een lekker broodje worst. En waar gaat u er allemaal op gooien? Nou, van alles wat hier staat, een beetje zuurkool, wat pepertjes, denk ik. En... even kijken, nog wat uitjes en nog een sausje. Dus hoor, lekker. Wat is de perfecte techniek of wat bent je aan het doen? Ik ben frieten aan het snijden. En de perfecte techniek is dat je zorgt dat die aardappel door het mes heen gaat. In principe is het niet heel lastig. Nee, een kind kan de was doen en ik kan het ook. Oké. U krijgt wel spierballen. Wil je voelen? Ja, ik wil het wel eens een keer proberen. Nee, mijn spierballen voelen bedoel je? Nee, je mag het doen. Mag ik? Hou je microfoon vast, kom. Ja. Ik ben wel benieuwd. Hoe heet je? Waar kom je vandaan? Ik ben Mike, ik kom uit Etten-Leur. Goed man, nou pak hem. Moet ik hem zo vast en dan moet ik wel mijn handen weer wegtrekken, hè? Nou, dat zou ik wel doen. Oh, maar dat is dat bedoel ik, hè? En de techniek is om vanaf hier helemaal door te scheppen en helemaal zo vol mogelijk. Zo vol mogelijk? De bom moet zo vol mogelijk. Ja. Okay. We beginnen hier ongeveer. Echt goed kracht zetten, ja. Ja, het is zwaar werk. Is hij zo vol genoeg? Je mag hem nog iets meer rondmaken. Ja, ziet er al beter uit. Nou, dan zet je hem zo op je hoorntje. Hij is lastig, hè? Ja. Heb ik het lastigste ijsje uitgekomen? En hebben jullie al iets gegeten? We hebben de mosselen op van de, Chef Ed. Super lekker, vooral die in wijn bereid zijn. Een barbecue chicken wrap. En smaakt die? Ja, het smaakt best prima. Broodje worst van die tent daar. Van die tent. En hij smaakt? Ja, uitstekend. Wij hebben al een frietje soldaat gemaakt, ja. Okay. En die beviel? Die beviel, ja. Die kwam van hier.
Maar we gaan nog wel door hoor, dit is nog maar het begin. Pannenkoeken en de spring rolls. En vegetarische bratwurst. Okay. En hij smaakt? Oké. Okay. En wat ben jij, jij bent hem wel dacht ik aan het bestuderen. Studeren nog inderdaad, maar een hamburger. Een classic, smoky. Neem eens een hap dan. Zal ik een hap nemen? Ja, dat is wel een 7,4 hoor. Ja. Breda nu. Je weet het meteen.